Een goede koning heerst, zoals koning Winter kan heersen over een land. Een goede koning heeft het volk in de greep met gladde wegen en angst voor sneeuwjachten. Een goede koning zorgt dat het volk het hoofd buigt, zodat de sneeuw niet in je ogen waait. Maar een goede koning geeft ook cadeautjes: schaatsmarathons op natuurijs, sleeën van de dijk en een stevig Oud-Hollands sneeuwballengevecht. Koning Winter dwingt zijn koningschap af door te heersen. Je kan koningschap ook erven. Daar heb je verder geen kwaliteiten voor nodig. Het is leuk als je ze hebt, maar het is eigenlijk gewoon een kwestie van de goede moeder kiezen. Dat is een tip voor de koekoek. Maar je kan een koning ook kiezen. Zo kwamen in een ver verleden alle dieren bij elkaar om uit hun gelederen een koning te kiezen. Zij wilden graag vanuit het dierenrijk met één gezicht naar buiten kunnen treden om hun belangen te behartigen. En na een dag vergaderen werd uiteindelijk de leeuw tot koning gekozen. Iedereen was het ermee eens, behalve de vogels. Een landdier kan nooit heersen over mijn hoogvliegerij, zei de arend. Dus de vogels besloten om hun koning binnen de eigen gelederen te zoeken. De papegaai en de pauw hielden een klein vooroverleg en stelden voor om de mooiste vogel tot koning te kiezen. Nee, zei de struisvogel, we nemen de grootste. De uil stak zijn vleugel op en zei: Misschien is het wel verstandig om de meest wijze vogel tot koning te kiezen. Nee, zeiden de andere vogels, dat doen de mensen ook niet. Weet je wat? Wij nemen de vogel die het beste kan, waar wij nou eenmaal het patent op hebben. Hij die het hoogst kan vliegen, wordt onze koning. De kip liet haar kop hangen, want een echte hoogvlieger was er nooit geweest. De haan ging het toch proberen, maar hij kwam niet hoger dan het puntje van de kerktoren. De andere vogels sloegen de vleugels uit en gingen hoger en hoger. En toen werd duidelijk dat je het hoogtepunt niet vliegend bereikt, maar naar een hoogtepunt zweef je. De buizerd en de ooievaar hielden de vleugels stil en maakten een handig gebruik van de thermiek. De opstijgende lucht bracht ze tot de grootste hoogte. De vleugels van de ooievaar hadden een net iets grotere draagkracht, dus hij kwam het hoogst. De ooievaar was koning der vogels. Hij draaide nog een ere rondje en zette vervolgens de daling in. Maar net toen hij de vleugels omlaag klapte, sprong er uit zijn nek een klein bruin vogeltje omhoog. Die fladderde wat. ...en was hoger gekomen dan alle anderen. Ik ben de koning, riep hij. Ja, hij was inderdaad het hoogst geweest. Maar de manier waarop was niet om over naar huis te schrijven. Dus de vogels hadden een probleem. Weet je wat, zeiden ze. Jij mag koning worden, maar alleen in de winter. Dan is de ooievaar in het zuiden en mag jij op zijn koninkrijk passen. Maar als hij weer terugkomt, verdwijn jij in de struiken. Voor de ooievaar maakten ze een echte troon... Pontificaal boven op een paal werd een groot nest gebouwd en als de ooievaar in de lente terugkomt, dan laat hij dat horen door zijn kop in de nek te gooien en hard met zijn snavel te klapperen. Maar in de winter hipt er een klein bruin vogeltje door de tuin en roept: ik ben de koning, ik ben de koning. Dan eerst de winterkoning.